Ja, mensen. Is dat weer een etmaal geleden dat we dit deden? Ja, dat is het. Kortom, hoog tijd om het weer te doen. En mijn fantastische gast voor het supersnelle interview van 60 seconden is Amber Goma. Hallootjes, hallootjes. Amber Alert gaat ook daar af. Fijn dat je op dit belachelijke tijdstip hier kon zijn vanochtend. Ja, geen probleem. Je hebt lekker gespeeld, de hele band erbij. Ja. Maar je bent nog niet klaar, nee, want het is tijd voor een vreselijk... Ik ben de hele tijd mentaal voorbereid hierop eigenlijk. Ja? Ja. Dus niet op het optreden, niet op songteksten, niet op akkoorden. Nee, gewoon ze bereidt zich voor op dit. Ja. 60 seconden, zoveel mogelijk vragen. Ben je er klaar voor? Ja. Dan hebben we de countdown daar, hè? Daar komt hij. Laten we eerst beginnen met een voorbeeldvraag. Hè? Want even introduceren. Okay. Wat is jouw lievelingskleur? Hij loopt nu wel al, dat telt niet. Terug. Eerst even een oefeningsvraag. Wat is je lievelingskleur? Roze. Is niet te zien, dames en heren, maar dat geeft verder niet. Je weet nooit wat hieronder allemaal plaatsvindt. Dan gaan we nu officieel beginnen. Vraag 1. Hoe is het? Goed. Altijd natte sokken of elke dag frikandel speciaal als ontbijt? Natte sokken. Als ontbijt? Als ontbijt, ja. Wat is je slechtste eigenschap? Onzekerheid. Strik jij je veters of prop je ze in je schoenen? Allebei. Strik ze en dan prop je ze? Ja. Ben je een avond- of een ochtendmens? Avondmens. Wat zou je doen met een miljoen? Vet studio bouwen. Bert of Ernie? Bert. Wat bestel je het liefst in de kroeg? Biertje. Waar denk jij dat ik nu aan denk? Mij. Dat klopt. Wat is je lievelingsfilm? Heen maar rookworst of Tom Poes? Heen maar rookworst. Wat is de mooiste dag van het jaar? Een warme zomerdag. De langste dag van het jaar. Ja, zoiets. Ja. En welk fictief personage zou het liefst willen zijn? Otto. Beethoven of Bach? Beethoven. Hoe laat is het? 9 uur. Tijd om op te houden, want de 60 seconden zijn inderdaad voorbij. Nou, dat is mooi dat je bij die vraag moet eindigen. Ja. Hoe vond je het gaan? Goed, denk ik. Heb ik gewonnen? Is iets te winnen. Dames en heren, meisjes, de score is 15 vragen. Ja. Nou, dat is meer dan gisteren. Gisteren hadden we er 11 en Jonathan Jeremiah vorige week had er 9. 9. Dus je bent voor de maand november al de gelukkige... Joker, een beetje. Ja. Een beetje. Goed gedaan. Dankjewel. Diepe buiging voor Emma, Amber Goma. Amber Goma. Bye bye, man. Bye bye. NPO Radio 2.